Die Frenti Route Doropaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Route famiri. Die Frenti Route familie, Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. Je wasabi van Atoridis en Gomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassatickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, Bradanga Sanjou, de Baka Kulturu TV, speciaal voor jou. En natuurlijk wil ik ook Pedesmade. En we zijn op zoek naar mensen om te vragen wat ze doen vandaag. En ze zit hier, zie ik een mevrouw. Ze samen met haar hond. Hè? De hond laat ze uit. Dag mevrouw, hoe gaat het met u? Ja, goed. Ja, goed. U bent vandaag hier. Wat bent u vandaag aan het doen? De hond uitlaten. De hond uitlaten. Ja. En zijn er nog speciale dingen wat u doet vandaag op zo'n mooie dag, prachtige dag? Ik heb gewerkt. Gewerkt. Wat voor werk doet u? Gezondheidszorg. Gezondheidszorg, heel belangrijk werk. Ja. Mevrouw, als ik hier kijk, ik zie prachtig, het is schoon. En ik ben met die hond. In Nederland is het zo dat betalen mensen hier hondenbelasting. In Rotterdam niet. In Rotterdam niet, dat is vrij. Vroeger was het zo? Ja. En waarom is het nou niet meer? Ja, weet ik niet. Weet niet. Oké, geen hondenbelasting meer. Nee. En hier heb je speciale gelegenheden waar honden wel los mogen lopen en mogen poepen. Ja. En je hebt ook plekken waar honden niet mogen poepen. En als ze dat doen, wat moet gebeuren? Zakkie, hè? Zakkie, dan moet het zelf met een zak opgeruimd worden. Ja, ja. Nou, inderdaad. En vandaag hier voor werk. En wat schaft de pot vandaag? Weet ik eigenlijk nog niet. Weet nog niet, oké. Nee. Goed, en wat vindt u van de situatie in de wereld? Trump, noem maar op. Ja. Kijk, hoe kijkt u daar tegenaan? Maakt u zich zorgen? Ja, Of zeker weten. u maakt u zorgen, wat Ja. denkt u aan? Want tegenwoordig zegt men, we moeten noodpakketten hebben. Heeft u dat? Heeft u dat al Ja, gedaan? toevallig wel. Heeft water gehaald? Nou, nee, zo'n waterreiniger. Een waterreiniger, dus mocht er wat gebeuren, heeft u altijd water. Ik heb altijd water. Ja, toch? Ja. Helemaal goed. Ja. Nou, heeft u nog mensen die u de groeten wil doen? Nee hoor. Nee, oké. Nou, ik ga u bedanken voor Ja, wat. graag Ja, oké. gedaan. Dankjewel. Oké. Dag. Dag. Dus je ziet het mensen, hier hebben een bord. Hier mogen honden losloopgebied. Dat wil zeggen, ze hoeven niet aan de lijn. Die honden mogen dus vrij rondlopen hier. Dus je hebt plekken waar het niet mag. Dan ben je verplicht je hond aan de lijn te houden. En dan, als die hond poept, hè, dan moet je een zak gebruiken. Dus dan moet je de poep oprapen met een zak. En dan ga je dat meenemen naar huis. En dus hier op straat heb je speciale hondenzakjes ook. Dus langs de kant kan je zakjes vinden. Dan zie je dat, dat heb je niet bij je. Dan kan je zo'n zakje vinden. Hier zie ik het niet zo snel waar er één is. En dan kan je één vinden. Dan ga je lekker hondenpoep opruimen. Ja, hier is een speeltuin voor de kinderen. En dan zie je waar we zijn. Goed mensen, je ziet het. Dus mocht het zo zijn. Je hebt een hond. Gelukkig hier in Rotterdam hoef je niet meer te betalen voor de hondenbelasting. Wanneer je dit zo ziet van losloopgebied van je hond, dat wil zeggen, dan mag de hond hier poepen. En om de zoveel tijd komt er zo'n wagentje en die zuigt alle poep op, een soort stofzuiger. Ja, Bradangasa, hier zie je het weer. We zijn in hartje Rotterdam. Rotterdam, een plaats wat je gezien moet hebben als je in Nederland bent. Zeker genieten van het mooie weer.
Ook in Suriname geniet ik, maar ook hier in Nederland. En dan ontmoet ik de mensen, wat doen ze vandaag? En dan, ja, kijken we. Hier zie ik een meneer zitten. Dag meneer. Hallo, Dag, wat is uw naam? Luigi Barbieri. Wat zei je? Luigi, Luigi. Ja. Wat een prachtige naam. Italiaans. Italiaans, u bent Italiaans. Nee, mijn opa is Italiaans. Oh, je opa. Ja. Wauw, dat is een hele mooie naam. Die is 100 jaar geleden gestorven van de Spaanse griep. Uw opa is 100 jaar geleden gestorven aan de Spaanse griep. Weet je wat? Die epidemie. Juist. Heel veel mensen. Pandemie. Een pandemie. Heel veel mensen. En u heeft miljoenen mensen gestorven. En hoe oud was u toen dus? Ik ben in 40 geboren. Dus. Ja. En de Spaanse griep was 1920. Wauw. Ja. Ja, maar u heeft geen Spaanse... Dus ik heb die opa nooit gekend. U heeft hem nooit gekend. Nee. Oké. Goed, en u zit hier gezellig, hè? Ja. Wat doet u op zo'n dag? Ik woon daar in een van die flats daarachter. U woont in een van de flats daarachter? Die hoge daar? Nee, nee, daar. Oh, daar, die kant op. Daar rechts van Oké. flats die ze aan het bouwen zijn. Oké, die is aan het bouwen zijn, daar woont u. En dan Rotterdam, u bent een Rotterdammer. Ja, ik ben geboren in Delfshaven. Delfshaven. Oké, en een vraag. Hoe oud bent u? 85. 85? Ja. Nou, dat zou ik je niet geven. Tenminste, volgende maand, 12 mei. Ja, 12 mei. Dan word ik 85. 85 jaar. Ja, nog 84 eigenlijk. Ja, dus maar u wordt 85. Ja. Geweldig. Nou, wat doet hij allemaal om zo fit eruit te zien? Ik zie een sigaartje komt erbij. Ja, en ik drink ook wel een whisky 's avonds. Een whisky 's avonds, dat is iedere avond. Maar ik fiets en ik loop en ik probeer zoveel mogelijk te bewegen. U beweegt, u geniet. Een whiskytje avond, ik zie een sigaar erbij. Ik fiets veel in de zomer als het lekker weer is. Dan gaat u fietsen. Ja. Ja toch? Oké, dat zijn van die mooie dingen die horen bij het leven. Precies. Ja toch? Ik hou ervan. Ik zit hier zo buiten Rotterdam. Ja, Ik zit hier zo in het boerenland. Ja, hier zit hij lekker veilig. Juist. Hier is niet in het drukke centrum. Nee. Met al die gassen, stoffen. Ja toch? Ja, ik ga wel eens naar de stad. Ja. Naar de markt of zo, weet je wel. Dat vind ik even gezellig, maar dan ben ik ook weer gauw terug. En wat doet u op zo'n dag nog meer? Behalve dus vandaag gaat u lekker wandelen, thuis. Een beetje computeren. Computeren. Ja. Naar muziek luisteren. Muziek luisteren. Ja. En dan bent u alleen of heeft u mensen om u heen? Mijn vrouw is 6 jaar geleden overleden. Oh, wat vervelend. Ik ben weduwnaar. Weduwnaar, oké. Oh, wat vervelend. En u heeft een mooie tijd gehad samen met uw vrouw? Ja, het was, Daar heb ik ontzettend veel, hoe heet dat? Veel pijn van gehad. Hè. Heel veel pijn. Ja. Nog steeds. Hoor. Nog steeds pijn? Ja. Oké. Ja, je moet door. Hè. Ja, het leven gaat door. Ja. Kinderen, kleinkinderen. Achterkleinkinderen ook. Ja, en daar geniet hij nog van, hè? Jazeker. Ja, zeker. Weet dat het leven gaat door. Dus verder lekker genieten met die kleinkinderen, kinderen. Doe ik. Ja, toch? Ja. En zeg maar zo'n dag, je zit lekker hier. En dan moet hij nog koken voor vandaag. Ik heb soep, heb ik. Oh, uit de vriezer. Lekker soep gaat u eten straks. En een boterhammetje erbij. Lekker rustig aan. Ik doe het allemaal heel makkelijk. Heel makkelijk, gezellig. Ja. En u bent niet eenzaam, want u heeft kinderen, kleinkinderen. Ja toch? Het gaat wel goed. Gisteren was mijn dochter op visite met haar man. En eergisteren mijn kleindochter met haar dochter dan weer. Ja. Hé, maar wij zijn van Cultura TV. Dat is een programma van Suriname. Cultura TV. Ja, wat doen de mensen zoal, hè? Ja. Suriname, zegt dat u iets als ik zeg Suriname? Ja, zeker. En u bent 85. Suriname is een kolonie geweest van Nederland. Ja, ik weet het. Ja? U bent nooit in Suriname geweest? Ik ben wel op Bonaire geweest, in Curaçao. Oh, Curaçao bent u Mijn geweest? zus die woonde op Bonaire. Daar ben ik vaak geweest. Daar bent u vaak in de winter een maand of zo, 3 maanden. Oké. Lekker uit de winter weg. Lekker, inderdaad. Lekker warm. En ja, inderdaad. Ik hou van warmte. Ja. Ik vind het nu ook wel een beetje fris. Ja, het waait een beetje, maar de zon schijnt wel lekker. Ja, dat is waar. Ja, toch? Oké. Misschien 85 jaar. Ik kan nog altijd naar Suriname een keer. Ja. Ja, toch? Misschien, hè? Ik heb een Surinaamse buurman, die gaat er altijd naartoe. Ja. In de winter. Nou. Die is nu nog weg. Nou, die komt binnenkort weer terug. Hoe lang blijft hij weg? Nou, de hele winter is hij weg. Dan gaat hij de hele winter naar Suriname? Ja, die heeft daar familie zitten nog. Oké, dan gaat hij lekker even... Ja, in de winter is hij daar. Ja, en zomers is hij hier. Ja, zomers is hij hier. Wauw. Nou, heeft hij ook goed gedaan. Ja, zeker. Hij heeft het goed gezien. Ja.
Nou, groeten aan uw buurman dan. Doe het. Laat hij maar kijken naar Culturo TV. U ook natuurlijk. Vertel Kan het ik door. dat... Oké, ik ga u groeten. Heeft u nog mensen die u de groeten wensen te doen? U mag altijd de mensen groeten, de kinderen, kleinkinderen, want die kijken er terug. al mijn kleinkinderen en mijn dochters en achterkleinkinderen. Maar ja, die zijn al te klein om dat te beseffen dat ik op de tv ben. En hoeveel kleinkinderen heeft u en achterkleinkinderen? Zeg je? Hoeveel kinderen heeft u en kleinkinderen? 2 dochters, Ja? 4 kleinkinderen en 3 achterkleinkinderen. Nou, rijke En man de vierde is op komst. kleinkind is op. Nou. Achterkleinkind is op. Een rijke man zou ik zeggen. Ja. Ja toch? Ja. Nou, ik ga u bedanken voor die spontaniteit. Ja, graag gedaan. Nou, en kijk het terug. Ja, Abu, oké. Abon. Oké, groetjes. Hoi. En dat is het zo een beetje weer voor vandaag. Wat doen de mensen vandaag? Een reportage van Culturo TV speciaal voor jou. Dus hebben jullie ook wat te melden? Ja, je komt aan mee en je wil dat Culturo TV komt filmen. Of heb je een speciale dag? Wat doen de mensen vandaag? Dan komen wij langs. En dan is het spontaan. Ja, je ziet hier weer een man. Die loopt weer met zijn hond. Ja, die moet dan aan de lijn. Want daar is er geen bord van. Daar moet een hond aan de lijn. Dus pas als je een bord ziet. Vrijlopen, loslopen. Dan mag het. Dus nu, hoe hij daar loopt. Dan is hij verplicht de hond aan de lijn te houden. En dat is het weer voor vandaag, dames en heren. Het is een mooie dag. Mooi blauw. Hemel. En ja, dat is het weer. Goed mensen, bedankt voor het kijken weer van vandaag. En dan zal ik zeggen tot een volgende keer maar weer. Tamboen, let goed op jezelf. En dan ja, weer met bakken. Ja, aboen. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire? Ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 983 12. Attenzo! Mr. Pebble Banger.
Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation.